Sinterklaas kapootjes. Gooi in mijn schoentje. Gooi mij in mijn schoenen en dank u Sinterklaas. Dank u Sinterklaas. Ja, we vieren Sinterklaas eigenlijk op een heel traditionele manier. Echt van Sinterklaas komt binnen en Sinterklaas gaat zitten en de kinderen worden bij Sinterklaas geroepen. Hij is vertellen over leerlingen. En hij is goed, hij is hard werken of hij is makende houtwerken. Je krijgt wel een cadeautje met chocoladeletters. Pepernoten. Ja, ik vind het lekker. De eerste Sinterklaas heb ik wel geproefd. Maar later denk ik, nou, niet zo lekker. Ja, een reactie op het Sinterklaasfeest is eigenlijk vergelijkbaar met Nederlandse kinderen. Met dit verschil dat zij zijn tussen de 12 en 18 en maken het voor de eerste keer mee. Het is wel leuk. Ook selfie maken met Sinterklaas. Ik vind het heel leuk. En ik ga zeggen hartstikke bedankt.